there's coming a dirigent from the Slovakian music. Dúfam, že teraz prichádza dirigent zo slovenskej muziky. And his name is Janos Skonovska. A jeho meno je Janoš Skonovska. We didn't have met each other. Nestretli sme sa ešte, It's the first time I see him, to je po prvýkrát, čo ho vidím, and he will make the second part of this concert. a bude dirigovať druhú časť tohto koncertu. Thank you. Ďakujem. Thank
Dámy a páni, I also like to welcome you here. taktiež by som vás chcel uvítať. I'm Slovakian, but I can't speak Slovakian. Som Slovák, ale nemôžem hovoriť slovensky. So I will do it in English. Budem to robiť v angličtine. I especially changed my clothes for this evening, Špeciálne som si zmenil šaty pre tento večer and I have a very good reason for it. a mám preto veľmi dobrý dôvod. This week we traveled to Slovakia, Tento týždeň sme cestovali po Slovensku and we had 5 officers of the Slovakian army with us. a s nami máme 5 dôstojníkov slovenskej armády. They organized everything very good. Všetko, čo organizujú veľmi dobre. So, especially for them, I took this clothes, and I like to say thank you for everything you did for us. Špeciálne kvôli nim som Not only organized everything very good, nielen organizujú všetko dobre, but they also became good friends from us. ale taktiež sa stali aj dobrými našimi priateľmi.
voor het volgende werk hebben we u speciaal even nodig. Ik wil u straks vragen om te gaan staan en straks met handen mee te klappen, met voeten te stampen op een Braziliaans temperament. Damen und Herren, ich versuche Sie jetzt aufzustehen, wie zu platzen, und Brasiliaans temperament zu machen. Dámy a páni, požiadal by som vás, aby ste sa postavili, Clap your hands tlieskali and make a Brazilian temperament. a vytvorili brazilský temperament. Atmosphere. Ze doen het ook nog. Predpokladám, že budete unavení teraz. That's why we play a lovely, quiet music piece. A preto vám zahrajeme jednu trošku pomalšiu pieseň. It's called Heal World from Michael Jackson. Michael Jackson a Heal World. Thank
Takže dám teraz rozkaz 7 týmto chlapcom, aby prišli ku mne. And I have this 7 boys on the first row.
and Saints. Chceli by sme vám zahrať poslednú pieseň Pieseň hriechov. Ladies and gentlemen, this orchestra is an orchestra from soldiers on duty. Dámy a páni, tento orchester je zložený z vojakov základnej služby. This evening, Tento večer it was the last concert of these 5 men. bol to posledný koncert týchto 5 mužov. Next week will be a civilian. Budúci týždeň
het ziekenfonds eens zag wat u hier aan bewegingen deed, wat u hier allemaal gedaan heeft, want wat ze hier met u bereikt hebben, dan zouden ze daar in Nederland niet zo moeilijk doen met dat ziekenfonds. En dan zouden ze u wat vaker hier naartoe sturen. We are at the end of our program. Na konci nášho programu I like to end with our regimental march, chcel by som to ukončiť našim regimentným pochodom, the Limburgse Jagersmars. pochod Jagers. Gaat hij naar boven kijken? Wat? Gaat hij naar boven kijken? Hm? Oh, eindelijk. Ja, zit zo. Ik zoek hem wat op. Oma, oma. Dames en heren, wat ik nu zeg, dat is me uit het hart gegrepen. Ik heb daar nooit iets gedaan wat tegen mijn zin is, maar ik wil deze mensen bedanken. We zijn 12 dagen geleden hier in dit land gekomen. Het waren voor ons allemaal vreemde mensen, onze begeleiders, die waren vreemden voor ons en na 12 dagen zijn we vrienden. Alles war für uns fremd. An die Grenze ein bisschen komisches Gefühl, wie lange dauert es, dass wir hier reinkommen, sie verstehen das. Aber dann waren wir hier, nur Gastfreundschaft. Das waren fremde Leute für uns und jetzt sind das meine Freunde.
hele concept. And they are strangers for us. En dan komt Volley het per mooi nas mooi in de lucht. And now they are my friends. Maar het hele concept staat er nou. Het zou wel echt een minuten zijn. Ladies and gentlemen, all we are here, we are friends. We became a friends. Please, stand up. Ja, ik kan het niet helpen, maar als er Nederlanders in de zaal zijn, spelen we tulpen uit Amsterdam. Chris. Let me introduce the wife of this great man. Zum Abschluss stuurt mijn collega Jan Schoonhoven nog een stuk. Ik wil iedereen morgen een goede thuisreis wensen, een goede ervaring van uw behandeling hier. En ik hoop dat u in dit land vaak terug zult komen, maar niet als patiënt, maar dat u snel helemaal goed. Unsere deutsche Gäste, ich weiß nicht, wann Sie wieder nach Hause fahren, aber wenn, ich hoffe, dass es einerseits langer dauert, weil es ist hier sehr schön, andererseits glaube ich, wenn Sie jetzt die Behandlung sind,
als je altijd weer verlangen naar pauze, die doen ze zien aan een goede Besserung und aan een goede Heimfahrt. To the audience, Dica pública, we can only play môžeme jedine hrať, with a good publicum. je s dobrým publikum. Als u niet applaudisseert voor ons, als u niet laat merken dat u het mooi vindt, wenn Sie niet hören lassen, dass unsere Musik Sie gefällt, dann können wir nicht spielen. Sie waren wunderbar. Zum Abschluss, A na záver vám zahrajeme ešte Go West. Dan komen wij er ook nog even op. Daar komt hij. Daar komt hij. Hij wou net niet op de foto.
Neem niks op. Voorlander. Kom jij ook uit Ik zit nu in Bravo. Ik zit met een gigantische identiteitscrisis. Ja, in de borstbaan ligt dat wel. Bereid je vast ook. Ja, daar hebben we hem. Wat voor mij vasthouden trouwens? Wat wil je hebben? Wie? Ja, zeg maar waar. Zeg maar waar ze loopt. Zeg maar waar ze loopt. Zeg maar waar ze loopt. Kapel, opzij. Even kijken. Is al weg. Is al weg. Tering. Zagen nog een paar keer af ook. Komt direct daar uit de bosjes vandaan. Herman. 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 Ja, daarachter zie ik hem nou. Barry, laatste concert bijna. Absoluut, shit hè. Ja, Ga je me klote. missen? Ja, ik zal je missen, jong. Succes. Wat ga je trouwens doen? Wat zeg je? Wat ga je doen als je eruit vliegt? Nou, eerst wat werken, dan weer naar school. Werken en dan naar school. En wat gaat het voor een werk worden? Dat weet ik nog niet. Nog geen idee. Nee, absoluut niet. Dus jij bent nog op zoek naar werk. Ja. Even kijken of ik nog wat collega's van je trouwens. Straks. Conservatorium. Waar? Rotterdam. Hoe lang moet jij nog, Marco? Heel lang nog, tot 10 maart. Dit kan tegen je gebruikt worden, hè, wat je nu Oh, zegt. dat is niet erg. Ik zeg alleen maar goede dingen. Perfect. Zo. Even kijken, ja, daar hebben we er nog één. Bazigheid aan Wat zeg je? beetje stilstaan. Oh, dat lukt me wel hoor. Oh. Hey, heb je er geen probleem Zo, ja, dat is hij. Kijk eens aan, perfect. En op de achtergrond de kapel. Zo, dan zou ik even stoppen. Let vooral op het vele publiek. Even kijken wie er playback.
Die vrouw loopt allemaal. Kijk eens toch mooi. 5 stappen. Doet hij het niet? Wiesz, jak Marina To nie chyba. wygląda, że ty... Wiesz, jak w Kanadzie. Staan hè, dat werkt dan weer. Maar daar kan je toch. Wat regiment, het welk is genoemd de Limburgse jagers. Ons embleem zit vol van kracht, zijn wij heel fiere dragers. Wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En ons hier te mogen dienen, voor koningin en vaderland. Dat laatste, dat betekent altijd 5 bier bestellen. Maar dan doet het elke keer zo, dat schiet op dan. Op het einde zit je wel op de 60. Dolk, nee, Zo net, de kolonel hier is net. De kolonel hier is net bij ons een, hoe heet het? Een hofmeester. Ja. Ik vind het nieuws van het Nederlandse leven mooier als... Ja, iedereen staat er weer op. Kijk eens aan, soldaat Bouwman, correct melden.